Limburg Bennevet, doordat ze wekenlang rust afgesteld. Referent zijn altijd vastgesteld in de stationsdeur. Zoekel weer gaan springen. Met z'n allen. Witse winter springen steeds, als met de dag de wekker geeft. En Piet zien spek met een beet, alvast gelovens liedjes rijdt. En witse winter radelt op, de voice speelt al heel aangenaam. De blik op puur gelijkheid stof, en geen minuut wilde. Zoekel op met die handen gewoon. Voor je zal geschenkt, die wint iedereen. 1, 2, 3, als was de lopen, niks verder. Doordat ze wekenlang hups afgesteld. Referent zijn altijd vastgesteld in de stationsdeur. Zoekel! Kom op, de windjes nog wat ik huren. Die geeft het gaasrapport. Als was de lopen, de Limburg Bennevet, in zijn stationsdeur op de weg. Kom op! Weer gewoon springen! Witse winden overwinkt, omdat zijn stuk het schermel klinkt. Was 6 keer zien en les te drink, maar aan de hoes komt geen idee. En witse wind nog leven maakt, de liedjes door de straat kwaad. Je doet je vaste loven en de strijd is lustig staat. Kom met die handen gewoon. Ja, dat is weer alleen. Volgens aan de scheen, die wint iedereen. 1, 2, 3, als was de loven, Limburg Bennevet, doordat ze wekenlang rust afgesteld. Referent zijn altijd vastgesteld in de stationsdeur op de weg. Zoekel aan de guren. Kom uit, je windjes nog. Zoekel aan de guren. Wie geeft het gaasrapport? Als was de lopen, Limburg Bennevet, is aan de stationsdeur op de weg. De van voeten snapt, uit wat voor feestje wordt getapt. Maar wie van 3 dagen op het gaas geteerd. Wel door die handen lopen, wie gaat klappen? We gaan zingen. La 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 la. 1, 2, 3. Als was de lopen, Limburg Bennevet, doordat ze wekenlang rust afgesteld. Referent zijn altijd vastgesteld in de stationsdeur op het laatste keer. Kom uit, de windjes nog laatste keer. Wie geeft het gaasrapport? Als was de lopen, de Limburg Bennevet, is dat het schoonste, het allerschoonste, is dat het schoonste op het. Zoek hoe